belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Voor een tijdelijke periode moeten de prijzen van brandstof verlaagd worden. Dat stelt minister van Financiën Javier Silvania. De afgelopen weken heeft hij gewerkt aan een plan hiervoor en dat ligt nu op tafel. Binnenkort zal de Raad van Ministers zich hierover buigen en wordt er meer bekend over het plan. Er is een overeenkomst met Celicor. Volgens minister van Financiën Javier Silvania heeft hij samen met minister van Gezondheid, Natuur en Milieu Dorothy Peters-Janga een akkoord bereikt met Celicor dat het bedrijf 20 miljoen aan liquiditeitssteun krijgt. Dat gaat wel onder bepaalde voorwaarden. Daarvoor wordt een werkgroep opgericht om te zorgen dat Celicor zich daadwerkelijk aan die voorwaarden houdt. Een van de belangrijkste voorwaarden is dat Celicor zorg blijft dragen voor het schoonhouden van de wijken op Curaçao en dat mensen 1 keer per week gratis vuil mogen storten bij Malpaís. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Viernes voor die setor de mente te setor de noite para turno serviço of patrão cita. Se você transita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra, seu centro de cliente, está claro para servir na momento que você come a bo. Als de maximumprijs van kipashi niet wordt verhoogd, stoppen de bakkers op Curaçao met het maken van dit brood. Op Aruba is de prijs door de overheid al verhoogd, op Curaçao is dat nog niet gebeurd. Kipashi heeft een maximumprijs om het betaalbaar te houden voor zoveel mogelijk mensen. Maar vanwege de oorlog in Oekraïne zijn de grondstoffen zo duur geworden dat het niet meer rendeert om dit brood te maken, aldus de bakkers op Curaçao. De politie had het druk afgelopen weekend met verschillende schietpartijen. Zo kwam er een melding binnen van een schietpartij bij een nachtclub in Salinha op zaterdagavond. Ook is er geschoten bij een luchtvaartmaatschappij aan de Schottengatweg Oost. En bij Californiëweg hebben onbekenden op een auto geschoten. De politie heeft kogels in beslag genomen en onderzoekt de zaken. Er zijn 3 bedrijven die eind maart een definitieve offerte hebben ingediend voor de exploitatie van de raffinaderij en de olieterminal op Bullenbaai. Dat heeft Refineria di Curaçao bekendgemaakt. Refineria di Curaçao stelt niet om welke bedrijf het gaat. Eind 2019 liep het contract met PDVSA af. Sindsdien ligt de raffinaderij stil, maar Refineria di Curaçao hoopt dit jaar tot een overeenkomst te komen met een nieuwe beheerder van de petroleumfaciliteiten. Bij 2 invallen heeft de politie gisteren een grote inbrekersbende opgerold. Er waren verschillende pick-ups en kraanwagens nodig om alle spullen weg te halen die de dieven hadden verzameld in de afgelopen jaren. Het ging om heel veel auto-onderdelen, maar ook om scooters, wc-potten en andere spullen die waarschijnlijk allemaal gestolen zijn. Curaçaose aarde is overgebracht aan Venezuela. De aarde symboliseert de resten van Manuel Piar. Hij zou worden bijgelegd in het Pantheon Nacional naar Caracas. En daarvoor vond afgelopen zondag een indrukwekkend eerbetoon op Curaçao plaats, waarbij stil werd gestaan bij het werk dat Piar ook voor Curaçao heeft geleverd. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.